E tomou boa nota de família comum na Aruba por observar que grande parte de família está francês. Hopi aya passa, família francesa opta para lá no país natal para começar uma vida nova em outro sítio arriba mundo. Aruba está onde sítio aqui, onde a família com religião protestante estabeleceu na mês e a forma uma comunidade chiquita que a seguir praticar a religião aqui. Na ano 1822, a família francesa aqui alogra permisso de rei holandês e tempo aí, para oficialmente estabelecer een comunidade protestante. Uiteindelijk werd de groep wat groter en ze hadden een grotere plek nodig om te bidden en om te zingen en uit de Bijbel te lezen. En toen hebben ze dat kerkje 1846 verbouwd. Er stond al een gebouw. En als je een beeld wil hebben, het was aan het strand. Aan de rechterkant was Fort Zoutman. En dan had je een huis van een notaris en je had het kerkje en dan het huis van de dokter. En dat was allemaal aan het strand. En die mensen hebben dat hele mooie kerkje heel mooi gemaakt in 1846. Maar wel met zand van het strand. En met koraal van het strand. En dat is hartstikke zout. Nou, uiteindelijk is die gemeenschap ook officieel geworden. 1864. Precies 150 jaar geleden nu. En dat is goedgekeurd door koninklijk besluit. Kiko significa pertenecer ao die koninklijks besluit. Want wij zijn vrijwel het enige instituut wat bestaat door koninklijk besluit. Dus als je je telefoonrekening wil veranderen met 5 gulden verschil, dan zeggen ze: meneer, heeft u een uittreksel van, de Kamer van Koophandel? En dan zeg ik: nee, moet u even Willem bellen in Den Haag, want die bepaalt dat. En daarom doen we ook onze teleton deze keer op Koningsdag, of na Koningsdag, vanwege Koning Willem I, begin van de gemeenschap, Koning Willem II, bouwen van het kerkje, Koning Willem III, het vaststellen officieel van de statuten, en Koning Willem Alexander. A ideia está para restaurar os dois edifícios mais viejos que Aruba conhece no seu estado original. Para cumprir que meta aquilo recaudar fundo por meio de teleton que toma lugar dia domingo 27 de abril de 2004 na Plaza Daniel Leo. Dia 27 nós temos teleton, eta di mainta 10 horas para 7 horas e meia. Mainta nós temos hopi gospel songs, grupo nan di gospel, coro nan. Merdia nós temos outra banda nan. Nilka Franca está onde é morador nan, Irene Cruz e Aldrich. Também nós temos Chandor, Percy. Nós temos banda nan, Kids Youth in Action. Nós temos Robert Chandor à tarde. Nós temos Kids Corner também. Dus toer en familie na po binku na yu, na po schmink na cara, diferente coisas. Nós lo bende mata, nós tem t-shirts e kerkie também para bende. Tem stands de tour soorten de bolo. Nós tem comida Suriname, bolo Suriname. Dus we zijn trouwens een groep mais grande pro meia de protestanten na Aruba. Para notícia de noite, Roseanne de Wever. Já sabe, dia domingo, lo tem algum jovem com buses para recordar a placa canticamente na área de Boulevard e Havenstraat. Dia 27 de abril, time G5 lo tem presente para transmitir teleton de Kerk 1846. Nossa transmissão lota de 5 horas para 6 horas e meia.